vertellen. Bij het maken van deze serie heeft de NOT heel erg veel te danken gehad aan een aantal instellingen. Waaronder het themapark Archeon in Alphen aan de Rijn en het Rijksmuseum voor Oudheden in Leiden. En wat ook nog even leuk is om te vertellen, is dat het Rijksmuseum voor Oudheden in Leiden hun expositie over de prehistorie hebben uitgebreid met een tentoonstelling van voorwerpen die ook weer in deze serie een rol spelen. Dus de steentijd te zien van 1 november tot 1 december op de televisie en in het Rijksmuseum voor Oudheden in Leiden. Dan gaan we nu kijken naar de eerste aflevering en die gaat over Jon, de jagersjongen, die een echte jager wil worden. Geen kinderspeelgoed. Zo'n stukje steen. Dit is als een boek. Een boek zonder woorden. Als dit stukje steen kon praten, dan hoorde je een prachtig verhaal. Eens heeft iemand een steen gevonden. En eens heeft iemand daar deze pijlpunt van gemaakt. Dat is knap werk. En eens heeft iemand ermee gejaagd. En wie dat was, dat weten we niet. Hoe hij heette, we zullen het nooit weten. Maar hij heeft bestaan. Ooit. Tara, Palama, zo'n zaak. La moda. Briga! Prehistorie, dat vind ik zo'n raar woord. Voor de geschiedenis. Alsof de mensen toen niks meemaakten. Worf, grote vriend. Ja, de mensen hadden toen wel een taal. Vraag me niet welke, want die zouden we toch niet verstaan. Alleen schrijven, dat deden ze niet. En hoe we dan toch van alles over die mensen weten. Ja, je moet je een beetje in de ander inleven, Worf. Ik weet toch ook wanneer jij honger hebt. Dan kun je niet praten. Rikka, Alda. Ach, wat lekker, jagger. Allemaal gevonden in van die kampen. Nee, niet van de scouts. Van die jagersfamilies. Die hadden overal hun kampjes, even de zomer en even de winter. En in de herfst hadden ze het grote kamp. Er kwamen al die jagersfamilies bij elkaar, zo voor de gezelligheid. En ook voor die jongens en meisjes, zo konden ze verkering krijgen. Ja, natuurlijk vreeën ze toen ook met elkaar, anders waren wij er toch niet. En in de lente, dan trokken ze weer verder naar hun eigen jachtgebied. Cunhata, cunhata. Tio Rabaka. Eta Masola. Zeta Duyam, alas. Gracias, Minko. Brandnetelsoepje. Is echt heerlijk. Het is een beetje lastig schoonmaken. Maar... Het
Even bidden. Ik denk wel eens, die mensen vroeger hebben ook in iets geloofd. Vast. Ze moeten hebben gevoeld dat er meer was. Ze hadden hun priesters. En hun maskers. En ze begroeven hun doden en niet van je 1, 2, 3, hup. Nee. Ze kregen spulletjes mee. Voor onderweg. Zittend. Of op hun zij. Lagen ze erbij met hun gezicht. Naar de opkomende zon. Naar het beginnende licht. Dus mooi. Dat is een jongetje net zo oud als jij, Wolf. Is een jaar of 10. Kan daar uren naar kijken. Zoals hij daar ligt met zijn tere botjes. Jongen. Heet hij. Tenminste, zo noem ik hem. Jongen. Hera! Sai Baka! Agam Kometa? Noyon, Kopa Matar. Het is nog flink scherp, dat vuursteen. Dat zou een mes kunnen zijn. En dit... dat is een krabbertje. Om een huid of een stok mee glad te krabben. En dit... dit is een boordje. Om een gaatje mee te maken in een huid of een stok. En hier is nog zo'n pijlpunt. Dat is nieuw. Ik zou er stijf van worden. Kom, Wolf, ik zal je eens uitlaten. Hé, lui varken. Het is tijd voor je rondje. De baas kan wel wat beweging gebruiken. De vooruitgang. Ze staan er nog steeds, de look en de brandnetel. Hier, kauwgom. Zo'n bos is en was eigenlijk één grote supermarkt. Volop keuze voor iedereen. Ik denk, waar is die mensen vroeger? Die leefden bij de dag. Net als de vogeltjes in het veld. Laat maar solo, maar toe.
De radio voor Dasa. Mate. Parasai, doe Jan. Zo, achter de haasjes aan geweest. Ja, dat is de aard van het beestje, hè. Net als bij de mensen. Hier. Fred en Wilma in de vrije natuur. Dat zit er ook nog steeds in. En zo zijn we ooit begonnen. Leven van de natuur, alleen met een tentje. En je blote handen. Dat is een mooie tak. Daar kunnen we een goede speer van maken. Ben ik mijn zakmes vergeten. Daar sta je dan. Met je blote handen. Witty! Saibaka, Saibaka! Tara, ga ga mees. Tara, ga ga mees. Sukara, Sukara! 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 Tara, ga ga mees! Basa, Baka, ga mees! Baka, Baka, hey! Zo, in dat gleufje zit nou een beetje pek. Daar drukken we de pijlpunt in. En dat moet dan even drogen. En over 5 minuten zit dat muur vast. En dan is hij zo weer te gebruiken. Wat nou gemeen. Doe toch niet zo schijnheilig, jij. Jouw voorouders waren toch ook jagers? De mensen moeten toch eten? Net als jij trouwens. Maar als ze eenmaal een dier gedood hadden, dan gebruikten ze alles. Ze gooiden bijna niks weg. Dat is trouwens ook een handig ding. Maar dat is uit de ijzertijd. Met mijn lucifers. Oh, ik was zo vergeetachtig, wolf. Oh, hier. Ja. Moet je nou toch kijken? Het is gewoon een stukje hout. Even wrijven tot het heet wordt. En het brandt. En tegenwoordig doen ze dat met zwavel en vroeger met de pluis van een plantje. Het is zo eenvoudig, maar het is even goed een prachtuitvinding. En dat hebben wij te danken aan die mensen van vroeger. Zo, kopje thee. Ja, dan vraag je zo wat. Wanneer hebben ze de thee uitgevonden? Skipper, era. Klaar, goed dan.
Onze kleine Sago. Ata onza. Middek. Ja. Austro. Leia. Aul. Leia. Leidero. Uscheist nae. Leia. In Augis. Dichter. Oh, die kat van de buren is weer bezig. Dat doet me denken aan dit versje dat mijn grootvader altijd opzei. Geduld is zulk een schone zaak. Dat zag ik pas aan onze kat die urenlang gedoken zat al op een rat te loeren. Ja, dat is de ware geest van de jager. Het is grappig eigenlijk hoeveel verhalen wij hebben over dieren. De sluwe slang met Eva in het paradijs, het slimme vosje. Zo zullen de mensen vroeger ook hun verhalen hebben gehad. Wat? Ze konden niet lezen. Nee, maar ze hadden hun vertellers. Meestal was dat de priester. De sjamaan heette dat. De sjamaan met zijn maskers. En zijn verhalen over dieren. Want daar kunnen wij mensen soms best iets van leren. Spirita, ura matar, onza. Spirita, seina, sibila sam. Venerais atalanis. Passerante manners, manners, uskana. Virchanus estrons ere. Virchanus estrons summa. Condirai calda roxana. Oh. Oh. En liggen, hè? Liep vroeger vrij rond. Maar met zulke horens. Hier, van de oeros. Waarom mensen daarop jaagden? Ja, aan die beesten zat heel veel huid. En hele sterke botten. Maar ik kan me best voorstellen dat ze eerst even een schietgebedje deden voordat ze daarop afgingen. Vroeger de coach van onze club, als we weer tegen die grote jongens moesten spelen. Dan pakte hij onze mascotte. Het was dan geen stier en ook geen leeuw, want die is van het Nederlands elftal. Nee, wij hadden een beer. En dan wij er allemaal omheen en dan riepen we, samen sterk als een beer. Nou ja, de rest weet ik niet meer. Maar die coach verzette zelf geen poot, hè. Zogenaamd vroege kinderverlamming gehad, zei hij. Ik ben blij dat ik dat niet meer tegenkom, zeg. Het zijn me de joekels wel. Zo. Alhoewel, je weet maar nooit, hè? Ik zou het eens even afkloppen. Orapunjata. Thank you.
Afandro. Era, jager. Een beetje zacht maken. Dan kunnen we die speerpuntjes er makkelijk indrukken. En straks, als die pek hard is, dan zit dat echt muurvast. Zo. Het is fijn zo'n vuur, hè? Geeft een rustig en veilig gevoel, alsof je alles even vergeet. Denk wel eens, hoe zou het eigenlijk komen? Misschien heeft dat vuur wel toverkracht. Die vlammen, het staat zo fijn. Of misschien is het een oud, heel oud gevoel, hebben we dat geërfd. Want vuur houdt wilde beesten en boze geesten op een afstand. Jan! Jan!